Hallo alle, so we zijn nu bij werk 32 van 50 der aundoseen in motorspreken opgave. Mijn noemen is ungefähr. So deze werk de opgave is Wäam de Leew Respakjt in de eer voor wem Gott Erschaufen Haft te zijn. Zielpunkt voor deze werk. Leew dien omtje voor wer hij is. Niet wer du die wens hij kunnen zijn, dat is ganz möglich, dat dien omtje nicht hoolen dat op een Fingernailsalon, Sommelbeker oder verstanden im Mordhuis zijn. En möglich halt hij ook niet op zo'n gemeenschap als die beste vriend mag dort han, dat al de Einzelheiten so klar uitgelegd wordt. En dort ook niet, en dort is ook een daunt. Gott heeft erschaffen, een maun te zijn, met aundre gowen en kwalitäten. Do veel emwieet achten voor krakjt selwsjen zoals hij is. En loot mejale sachen voor diene, mejal, frinden. Schriftsteden voor deze werk. Psalm 119, vers 15. Ik wil in diene verschrift mij bezinnen, en do diene wij respect han. Kolosser 3, vers 23 tot 25. En alles wat immer je doen, doet vom Harten als voor dem Herrn en niet voor de mensen. Wilt je weten dat je vom Herrn de vergeltung van dat afgoed kriegen worden, wilt je dienen dem Herrn Christus. Wer aber Arrechtet, wordt dat Arrechte kriegen, wat hij gedaan heeft, en du is kein Ansehen van de personen. Ons aan de Respekt te bezinnen. Respekt meint wat hoogachten. Respekt is de hoogachtung en wat een Einzelner buitengewöhnliche kwalitäten oder de Tugend van anderen. Dat de Anerkennung oder de eer nicht so sehr uitdrukken wat so mehr für de ältere oder de hoog angeseende is, wo de Respekt ook te de jugendliche oder de geringe reichen kan. De Respekt betraf de kwalitäten van de ziel oder de werkingen wat de kwaliteiten aanspelen doen, dat wordt gezien ohne ne eer en wordt gedient ohne de treffende beweging. Respekt is wie einer zich verhouden dat oder wie einer werken dat wordt van de hoogachtung, de betrachtung oder de schädliche Anerkennung verkämpft, zoals wann einer einen mit Respekt behandelt. Dat kan nu een welgevallen dienen oder een gefallen op anderen. Weil die zo auntoseen derch Gott Siene Uagen, Leewa als dienen ziel aan dat hoolen wuarenn hij kort jekomen is, en kjikj nu zijn gowen, vrouw die zelfs. En wat is hij zeer goed aan, wuarenn du niet de anerkennung geven des. Wo kannst du deze werk opmunteren den maun te zijn wat Gott für Erschaufen Haft? Praktische Abgabe. 1. Merk een lijst van zijn gowen, de 3 dingen opschrijven, kwaliteiten wat dien je heeft wat du für respect hast en hoogachten des. 2. Red levend neem de tijd deze werk en geef zijn gowen de anerkennung. Zum Beispiel, ich rechne dat sehr viel, dat du so schwer schaffen des für unsere Familie. Du bist sehr gut in die Probleme zu regeln. Ich bin so dankbar, dass du uns leiden des. Hold die auf von Vergleichnissen. Wer die auf davon und du nicht mit anderen vergleichen oder mit deinen Verlangungen vergleichen. Hold dein Ziel daran, zu leben, zoals hij is. Workbook uitschnitt. Journaling, Zeitungen schreiben. Wat zijn 3 dingen wat du van dienen te hoogachten des? Wo deutst du de Respekt wiesen deze werk? Verschriftbereich für deze werk. Ik help mijn ziel aan mijn omgezien gowen Leewa als aan wat hij kort komen deed. Ik duid met lieftulige wied oder met een lieftulige werking opmunteren. Ik gaf de eer dass Gott Erschaufen Haft te zijn, ohne dat ik een Vergleichnis merken deed. Vielmal Dankeschön, Gott Siene met jullie allen und bis nächste Mal.